hoge knieën, je buik een beetje intrekken. Draai maar rond. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 en wisselen. Oké, ik vind jullie braaf vanmorgen. Wel allemaal mooi roze. Goed zo. Hop. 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 Rechts naar voren. Goh, wat gaat goed, jongens. En weer naar voren. Zakken, zakken, zakken. Pak die beenspieren. Dan pakt ze wel flink om. Ja, dat maat ik op maandagmorgen. Ja, dat klopt. Ze willen dit zelfs en het is ik nog gratis, dus dat doe ik nog heel vrijwillig. En hoe ben je op het idee gekomen om dit op Verska te plakken in Friendship te doen? Nou, we hebben een praktijk voor fysiotherapie en oefentherapie hier in Friendship. En ik vind gewoon vanuit de praktijk vind ik het gewoon heel erg belangrijk dat mensen gewoon soms bezig zijn. En op een gegeven moment had ik het idee van ik wil dit gewoon gratis aanbieden. Ik ben heel soort mensen die gewoon toch maar gezondheidsproblemen binnen. En net altijd het yield hebben om te komen. Nou goed, het is een mensen vinden het gewoon heel gezellig om emotioneel te sporten en het stimuleert ook andere mensen. Oké, voorzichtig met elkaar. Ja, je kan erop gaan staan. Ja? En je springt achterwaarts terug. Denk even om die spijlen. En landen. Up, up. En landen. Up, up. Je viel wel de goede kant op. Wat was dit, hè? Nou, dat begint zuur wat gevaarlijk te worden. Nou ja, soms gaat het wel eens een beetje mis, hè? Dus dan springst je te bot, dan ben je fanatiek, denk ik. En dan, dan verlies je even weg, dan ga je achterop. Maar je hebt gelukkig nog wat bij, dus je klappen net zo hard. Nou, voor hetzelfde geld wie is de plomp in hier? Nee, ik heb alle zwemdiploma's, dus dat hier ik niks hinderen. Nou, dus. Hoe leuk is dit om te doen? Heel leuk. Het is sociaal, heel belangrijk. En het is fit. Je lichaam vindt het fijn. Gewoon gezellig. En vanuit hier gaan we naar de bovenste spijl. Dus je pakt je vast en je gaat weer naar beneden. Beetje lachen, doet tot zeer, hint niks. En wisselen, andere kant. Bovenop. Is het leuk om te doen? Ja, heel leuk. Toppie. Super. Maar ze pak je een ballon ook het shirt. Ja, maar dat helpt niks. Daarvoor ben je weer. Ja. Jaren ervaring en trainingen, Jan. En het weer altijd binnen. En ik denk gewoon dat je boeten binnen, dat je gewoon volle meer energie en lucht krijgt. En daar ben je gewoon al je attributen natuurlijk om mooi te oefenen. Dat is juist wel hier een speeltuintje of een brechtje. En we hebben natuurlijk ik ons eigen oefenmateriaal mee. Om het nog wat even wat extra kracht bij te Jan. Rugspier met je oorloeken. Omhoog. Het is een pad, vreemd, dat we hier nog wat laatst binnen. Het is hier gewoon te krap op een gegeven moment. Die productie ging steeds meer omheen en omheen. En ja, dan komt opeens alles volle meer dichter bij elkaar. En de ruimte is weer zal iets om te werken. En ja, dan heb je op een gegeven moment capaciteit te min. Ja, dan moet je op een gegeven moment de beslissing maken dat je net oors kennen als nou een oor pand. While the people sleep, while I wake, encased in dreams that carry me. Je let hier wat achter. We hebben hier emotioneel gewerkt om die ambachtelijke koeken goed deel te zetten. En nu ben we op een punt gekomen, ja, nou is het zover, nou hebben we het goed deel zetten. En dan ga je oer, dan moet je opeens nog een oor pand. Je hebt de binding met het gebouw, maar je hebt ook de binding met het dorp. De band draven hier elke dag voor de ruiten langs. Ze komen ze achterom om een stukje koeken. Maar ik moet qua de meesten die voor de ruiten langs rennen. Je kent ze op lijst alle keer.
van jongs af aan tot nou, tot oudere mensen. En ja, daar heb je binding mooi en ik mooi het pand. We zijn maar niks begonnen, maar geen enkele machine en een werkbank. En dan moesten we koken op maatje. En ja, ze staren gewoon bij de machines bij komen, is het wat makkelijker worden, wat efficiënter allegaar. Ja, dus ja, die binding, ja, enorm denk ik. Dat kan net anders. En mijn leef zal wel uitvallen. Zit de laatste binnen. Ja, die namen die bloed wel. Als wij nog maar kwadder koken in jouw maatje of hier iemand kwadder, dat is net zo slim denk ik. Nee, dat geven we mooi mee terug. Upon my page, while the wind blows, I open my arms, I just let them go. And even though I am helpless, Toen ik hier kwam, toen hier waarom weer dit een oude bakkerij. Hij was kwalijk nog bakkerijwaardig. Dat waren al letterlijk gauw beter, want dat moest ik. Maar ja, je sting enkel in een kneepmachine en een werkbank. En wij moesten met de hand elke kokerollie, één voor één. En later kwam er iets uitrolmachientje, nou, dat was dan het eerste machinale. Nou ja, dan moest hij nog een heel soort handwerk doen. Ja, dat was heel erg pionieren. Je krijgt het nooit weer zoals het nou is. En ja, een stukje romantiek iets verlend. Maar ja, we krijgen weer wat nice waarom. En ja, daar hebben we meer op richting in, denk ik, dan Hengjemloe in de charme. Ja, dat is nog een keer zo. En zo is het leven en zo met wij terug.